zorgen, mijn oude vriend? Ja, ik was lyrisch over de kwaliteiten van hem. Hij werd nooit bang in de lucht. Voor zijn kwaliteiten was dat ongelooflijk. Waanzinnig veel vermogen. En abnormaal scherp op het hout. Aganix du Seigneur Z is geboren in 2006 als zoon van Ogano Sitte uit de moeder van Shelano Z. Aganix du Seigneur Z viel mij enorm op met Michael Corompus in de proeven voor jonge paarden. Het was een paard die enorm opviel met zijn vermogen. Het was een echt atleet. Daarna ging hij verder bij Jos Lansink. Daar ging hij in het traject van de Olympische Spelen. Dat deed hij geweldig. Jammer genoeg blesseerde hij zich kort voor de Olympische Spelen. Op dat moment kwam hij vrij voor de fokkerij. Dit was iets waar dat wij natuurlijk enorm naar uitkeken. Voor ons was dat ook een hele snelle en makkelijke beslissing. Op dat moment waren de eerste nakomelingen al op de wedstrijden vrij springen enorm succesvol. Daar wisten wij al dat het een paard ging zijn die een enorme aanwinst voor de fokkerij ging zijn en ook een enorme aanwinst voor de stoeterij. Aganix was een heel hard paard. Maar ik had al een paar keer tegen Luc gezegd, ik zei, als we er een goed sportpaard van moeten hebben of willen hebben, moeten we hem eigen laten castreren. En dat was, Luc was er natuurlijk valikant op tegen. En uiteindelijk heeft hij natuurlijk ook gelijk gehad. En toen kwam dat één moment dat hij zich ergens toch in de stal geblesseerd heeft. Blijkbaar heeft hij ergens tegen een muur aangeslagen. Sindsdien was hij geblesseerd. Dus voor mij was het echt een hele aderlating. Alleen het geluk was natuurlijk nog dat hij nog hengst was en dat geleidelijk aan de nakomelingen die er waren, die lieten zich toevallig heel goed al zien. Dus toen kwam Sangerzijde met de vraag of die niet te koop was en toen zijn we tot een akkoord gekomen. Aganix Z is een heel dominante hengst in de fokkerij. Het is een paard die al veel nakomelingen heeft op het hoge niveau. Die zijn allemaal uit heel verschillende merries. En toch komt het typische Aganix erdoorheen. Hij geeft paarden met heel veel vermogen. Het zijn echte atleten met veel scherpte. Aganix Z, zijn oudste nakomelingen, worden nu 11 jaar oud. En er zijn al Grand Prix winnaars. In Agana van het Gerendal Z heeft Lily Kienen een partner gevonden, waarmee ze in Wellington al een 1,50 meter proef won en tweede werd in de grote prijs van Ocala. In de 1,60 meter driesterren Grand Prix van Wellington werd Agana als 8-jarige al vijfde. Pieter Clemens schittert met Agadons van het Gelut Z. Aganix is een hengst die best wel veel temperament heeft. Iets wat hij ook wel door kan geven en wat we best ook in ons achterhoofd houden bij de keuze van de merries. En hij maakt zelfs ook nog mooiere paarden als hij zelf in principe is. Maar allemaal paarden met bloed in het lichaam en verstand van springen.